ik voel me absoluut niet ouder worden in deze industrie. Kijk, ik moet eerlijk zeggen, ik moet het hebben van de optredens. Ik moet het hebben van mijn dingen in het land, van mijn vriendenloterij. Maar vooral van optredens. En als ik zie wat wij met optredens nog doen, dan maak ik mij geen zorgen over de toekomst. Viva Hollandia is natuurlijk een hele grote hit geweest. Maar ja, ook... ik heb de hele nacht liggen dromen. Wat een heerlijke dag. Ik ben je prooi. Dat soort repertoire is gewoon belangrijk. En in het land gebeurt het. Hè. Het gebeurt onder het publiek, onder de mensen. Daar worden nog steeds de hits gemaakt. En helaas niet meer op andere plekken zoals dat vroeger wel ging. Als je vroeger op tv kwam, dan gebeurde dat. Als je vroeger op de radio veel gedraaid werd, dan gebeurde dat. Maar dat is er helaas niet meer. We leven in een andere wereld. En ik ben ontzettend blij met de tv en de radio die er nog wel is. Want daardoor worden we ontzettend ondersteund. En je muziek moet ook wel gehoord blijven. Alleen het verandert. Het verandert allemaal. En dan is het land nog steeds daar waar het gebeurt. Op het podium. En gelukkig zijn er heel veel goede artiesten in het land die dat ook bewijzen. Ontzettend goed nieuw talent wat op dit moment opkomt die dat ook bewijzen. Neem bijvoorbeeld André Hazes, neem een Tino Martin, neem Wesley Klein. Er komen nieuwe talenten aan die het ontzettend goed doen. Nou ja, dus ons vak is nog lang niet uitgestorven. Alleen je moet wel je best doen. Je moet wel als artiest laten zien dat je het meent. Dat je het leuk vindt. En dat je vooral gek bent op publiek. Dat is heel belangrijk.